Dag allemaal, vandaag heb ik een recept gevonden die we gaan maken en dat is voor een toetje. Het is gebaseerd op lange vingers met kersen, room en yoghurt, of kwark in dit geval. Dus we gaan vandaag even maken. Dan gaan we zo eerst door naar de ingrediënten. Voor het recept hebben wij nodig 1 pak, volledige pak lange vingers. Ongeveer 4 glaasjes, plus minus, ik hou bij 4. Dan hebben wij nodig 125 ml slagroom. Die gaan we lollig klappen. Pot kersen, pitloos. 3 blaadjes gelatine. 150 gram kwark. En eventueel kun je nog garneren als je wil. Nou, we beginnen eventjes met de gelatine te laten weken. Daar hebben we een pannetje koud water nodig. Eerste blaadje. Tweede blaadje. En derde blaadje. Ziet het amper. Nou, naar de volgende stap. Dit even 5 minuutjes laten zitten. En dan hopelijk is de volgende stap ook klaar. Ik heb de kersen even in de zeef gedaan. Vocht heb ik opgevangen. Daar hebben we straks 50 ml van nodig. En die 50 ml die brengen wij zo aan de kook. Pakken wij de slagroom, dan gaan wij die lobbig kloppen. Lobbig kloppen in het Nederlands. Lobbig kloppen. Ik gooi er al een klein beetje zuiver in. Het wordt helemaal verwerkt namelijk, dus het hoeft niet zo heel zoet te zijn. Ja, lollig kloppen. Ik heb het ook moeten opzoeken. Het is eigenlijk alleen dat het slagroom net begint te binden, maar nog niet echt een volledige verbinding heeft, zo moet ik noemen. Beetje yoghurt kwark dikte. Zien we als we zover zijn. Laag beginnen en dan gewoon rustig doorgaan. Daar gaat. Gaat goed. Blijf. Dat even onderroeren. Ik weet hoe ik zelf ben namelijk. Nou, gaan we allebei maken. Ik denk dat je ook kunt zeggen dat deze kook is. Slagroom is wel klaar. Ik vind het geweldig in ieder geval. Nou. Hoe haal je hier de gelatine doorheen? Nou. Daar heb je een hoopje ellende. Volgende hoopje ellende erin. Dat is de tweede. En tevens de laatste. Nou, daar is het doorheen gemengd. Die werkt wel beter. Ik weet niet hoeveel ik moet braken. Ja, misschien wel. Wat heb je, hè? Ja, ik ook wel. Nou, wij pakken de slagroom. We pakken de kwark. Ik heb aardbeienkwark, by the way. En die smijten we hier doorheen. Even lawaai maken. En een spatelen we gezellig. Nou ja, de kersen moeten in grove stukken, dus volgens mij is dat wel gelukt. Dan gaat de gelatinebasis er doorheen. Dan gaan de kersen erbij. Ik zet er zometeen nog wel even in de koelkast als wij je glazen gaan opmaken.
dit moet de basis wezen. Nou, dan gaan we het opbouwen. Met de lange vingers. Juist verwacht dat het zo perfect ging passen. Ik niet. Ik denk alleen niet dat ik 4 glazen ga halen met dit tempo. Eentje erbij. Pakken wij de volgende. Deze glazen varieert trouwens ook van grootte hoor. Dus 1 glas is wat dieper dan de ander, een ander is wat breder dan de ander. Ja, ik ga er dus 3 glazen uit halen. Ik heb de hele tijd het gevoel dat het ding niet aan het opnemen is. Zo, nee. Nou, die 4 hoort er niet. Dus ik hou het bij 3. Nou, dan gaan we die gekke dingen vullen. Ik was eigenlijk bang dat ik meer dan een halve bak zou overhouden, maar het zien valt dat wel mee. Ik hou wel wat over, maar... Zo, het heeft iets meer dan 2 uur in de koelkast gestaan. Hij is al mooi stevig geworden. Ziet er wel redelijk goed uit, moet ik zeggen. Smaak is heel wennen. Ja, mooi laagjes erin. De smaken zijn redelijk wennen. Ik ben het niet gewend. Dus. Ja, de smaak is niet verkeerd. Dus ik zou zeggen, mocht jullie willen maken, ik zou het recept zou ik over onderin de comments neerzetten. Ik zal de ingrediënten ook eventjes weer in de filmpje zetten, zodat het makkelijker is om te volgen. Ik wil in ieder geval de bedenker van dit recept bedanken voor het recept en ik hoop jullie de volgende keer weer te zien. Laters!